it's just easy to pray for this long, long drive of insanity. A long, long drive and die to the heavens of the restless minds where you keep on trying. Ja, het is een boek eigenlijk met twee gezichten. Het gaat aan de ene kant over de Baptisten. De twee hoofdpersonen die ben daarin opgegroeid. En die komen maar van Tjerk en van Squallen. En met z'n tweeën richten ze een band op. En dat is eigenlijk het hoofddeel van het boek. Vandaar dat hier die amp existeert. Zeker, want het boek is fictief. Maar het is toch echt behoorlijk geïnspireerd. Zeg maar van 80-90% op mijn eigen verleden. Long drive insanity. Long, long drive and die to the heavens of the restless minds where you keep on